Venray viert vrijheid. Nieuwe vrijwilligers VPTZ. Het is vandaag 6 mei, dit is het Pelemaarsjournaal. Wethouder Jan Lonen opent dinsdagavond om 7 uur de recreatieve hardlooproute Vlakwater. De route loopt over het parcours van de bekende Vlakwatercross. Atletiek en triathlonvereniging Venray houdt aan het begin van elk jaar een hardloopwedstrijd in het Vlakwatergebied. Samen met de gemeente Venray heeft ATV deze route van 2 kilometer nu voorzien van afstandsbordjes en routepijlen. Na de opening door wethouder Lonen legt een groep lopers van ATV enkele trainingsrondjes af. Zaterdagavond was de Schouwburg goed gevuld. MMSK Petrus Bande verzorgde daar een concert dat geheel in het teken stond van de dodenherdenking op 4 mei en bevrijdingsdag 5 mei. Aan het concert werkt ook enkele bekende Venraynaren mee. Venray viert vrijheid. Dat was de veelzeggende naam van het concert wat werd geleid door dirigent Joop Derks. Nou, wij proberen 1 keer in de 2 jaar een theaterconcert te verzorgen. En iedere keer zoeken we naar een ander thema. En dit keer dachten we, nou, is met 4 en 5 mei. Dus volgens mij heel lang geleden dat er een bevrijdingsconcert is geweest in Venray. Dus we dachten, het wordt tijd. De groep muzikanten heeft meer dan een jaar gewerkt aan deze voorstelling die speciaal voor 4 en 5 mei ingestudeerd was. Ja, het heeft alles te maken met herdenken en bevrijden. Voor de pauze hadden we een stukje herdenking erin zitten. En na de pauze dan is het vooral veel bevrijding, feest. We vieren de vrijheid. Voor het muziek-, mars- en showkorps, zoals MMSK voluit heet, was dit een erg grote theaterproductie. Maar wel eentje die zeker voor herhaling vatbaar is. Nou, niet voor volgend jaar, maar wel voor over 2 jaar. Dus voor verenigingen is het gewoon ontzettend intensief. Je moet toch met een aantal mensen bij er maanden heel intensief mee bezig. Want je wil gewoon wat meer neerzetten dan alleen maar een concert. Je wil er gewoon echt een fantastisch mooie show van maken. En dat vergt gewoon ontzettend veel voorbereiding, denkwerk, van alles uitproberen. En dan uiteindelijk dan moet het tot een mooi eindresultaat komen. En dat mooie eindresultaat was zeker ook te danken aan de vele bekende Venrayse artiesten die hun medewerking verleenden aan deze productie. Onder andere Mieke Jansen en Don Mulders stonden tijdens de voorstelling regelmatig op het podium. Net zoals vrijwel elke harmonie of fanfare is ook MMSK steeds op zoek naar nieuw talent en nieuwe leden. Ja, inderdaad. Natuurlijk, we zijn altijd op zoek naar nieuwe muzikanten. Mensen die nog nooit een instrument gespeeld hebben, maar ook mensen die wel al een instrument spelen. Zijn bij ons van harte welkom. Samen met de muziekschool krijgen ze een opleiding bij de muziekschool. We hebben een jeugdorkest, een opleidingsorkest samen met Fanfare Sint-Orde uit Merselo. En zo zorgen wij voor een gedegen, goede muzikale opleiding voor de jeugd. En proberen ze op die manier binnen te krijgen. Ja. IVN Geisteren Venray houdt op donderdag 9 mei een 20 kilometer lange fietstocht met vragen en opdrachten. De deelnemers starten tussen 10:30 en 10:30 's ochtends bij het theehuis in het Odapark aan de Merslooseweg in Venray. Hoewel deze fietstocht speciaal voor gezinnen is opgezet, staat de tocht open voor iedereen die van fietsen houdt. Aan de hand van een routebeschrijving kan ieder groepje de uitgestippelde route volgen. De route loopt door het Loobeekdal,
via de teststrik en de ballonzeilbossen terug naar het Oudenpark. Onderweg zijn er 3 pauzeplaatsen. De VPTZ Noordelijk Noord-Limburg heeft 14 nieuwe vrijwilligers. Na een intensieve cursus zijn deze mensen nu getraind om hulp te bieden aan terminaal zieken en hun naasten. Dat houdt in dat je met de inzet van een vrijwilliger de zieke thuis ondersteunt in de eindfase van het leven. En daarmee ook de mantelzorgers, dus de naaste, familieleden, partner, kinderen enzovoort, ook kunt ontlasten voor de zware belasting die ze hebben om een zieke familielid te kunnen verzorgen. De cursus bestond uit 10 bijeenkomsten. De vrijwilligers hebben in deze cursus veel geleerd over de processen die er spelen rondom het ziektebed van de cliënt die in een eindfase van zijn leven is. En dat kan te maken hebben met het proces bij de zieke zelf. Dus het naderende doodgaan, dat kan heel veel emotie oproepen. Dat kan ook voor de familieleden daaromheen heel veel emotie oproepen. En ja, als vrijwilliger moet je daarmee om kunnen gaan. Je moet ook daarvoor open kunnen staan, maar je moet ook weer niet daarmee te ver in mee kunnen gaan. Dus dat is niet altijd even gemakkelijk. En het is heel belangrijk voor een vrijwilliger om te weten wat er zich allemaal kan voordoen. Maar ook heel simpele praktische handelingen die nodig zijn om iemand te helpen met eten of met drinken. Of even het kussen goed kunnen leggen of iemand beter in het bed te kunnen laten liggen. Of gewoon naast het bed gaan zitten en hand vasthouden. Lou de Kok is zo'n 5 jaar vrijwilliger. Hij vindt het bijzonder om op deze manier iets voor mensen te kunnen betekenen. Ja, het is iets wat je doet wat eigenlijk onmisbaar is geworden in je leven. Je hebt zoveel diepgaande contacten met de mensen waar je komt, dat kun je eigenlijk al niet meer missen. Het is eigenlijk het beste wat je kunt overkomen. Het is natuurlijk niet de meest gemakkelijke vrijwilligersfunctie. Volgens Lou de Kok heb je als vrijwilliger dan ook enkele capaciteiten nodig om deze hulp te kunnen bieden. Flexibiliteit, je kunt inleven in de mens, je hebt met allerlei soorten mensen te maken. En gevoel hebben voor luisteren. En niet alleen horen, maar ook luisteren naar mensen. En daar op een goede manier mee om kunnen gaan, dat is eigenlijk het belangrijkste, denk ik. Door de overheidsplannen worden dit soort vrijwilligers steeds belangrijker. De organisatie is dan ook altijd op zoek naar nieuwe mensen. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot dinsdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er wolkenvelden en opklaringen. Morgen overdag zijn er zonnige perioden en stapelwolken. Het wordt 's middags zo'n 24 graden. Het blijft waarschijnlijk overwegend droog. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.